Op verschillende plekken in Friesland worden acties opzetten voor Syrische vluchtelingen. We namen de actie Wij zijn gastvrij op Twitter en Facebook van de ChristenUnie in Smellingeloon maakt het een soortloos in Friesland. Meer dan 160 particulieren, kerken en organisaties hebben gereageerd via Facebook en Twitter. Op een speciale website kan mensen onjan wat ze krijgt voor de vluchtelingen doen willen. In Ljouwert willen zo'n politieke partijen dat er extra opvangruimte komt in de stad. Verleden jaar hebben we met een grote groep partijen zijn van meestal in het gesprek als de COA naar Ljouwert komt. Dat is Bart. De COA is naar Ljouwert gegaan. Er zijn gesprekken achter de schermen al maanden bezig. Alleen het had nog net concreet gestalte gekregen in echt een goede bijvoorbeeld naar je AZC in Ljouwert. En wij willen nou het signaal gaan met een hele brede groep partijen in de Ljouwerterieën om te zeggen troppakken. Hoogterp vindt dan ook dat er vlug actie komen moet. Nou ja, wat mij betreft deze maand. De vraag staat nou in Bron en we moeten nou troppakken hier in Ljouwert.